Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Mij joert aan de tafel Ton Eijer. Hij is eigenaar van muziekcafé Scooters. Had een boekingskantoor, maar we kennen hem in tussennek in zijn rol als vastzitter van Koninklijke Horeca Nederland, maar dan afdeling Friesland. Een echte muziekliefhebber. Had ik wil zelf in band spelen. Zang en drums in ieder geval. En reden genoeg om hem eens even nu te noemen. Want Ton, mooi is de best. Welkom. Ja, Hoe is gezellig. het? Ja, goedje. Ja, hier best. Ja? Ja. Drok of net? Ja, best wel druk. Ja, ik ben altijd wel een druk mansje en dat doe ik nog te baan. Met de zaak ben ik wel druk. Het bedrijf ben heel goed. We doen elke week een live muziek staan, elke feest en zaterdag. En dat is wel, ja, daar komt wel druk omheen om dat te regelen. Dus het is wel wel een actief gebeuren. Na al de pandemie, gedoe, om het zo maar eens even nu te drukken. Ja. Is het weer volle bak en vuurt de versnellingswerk ik bij je? Ja, dat is natuurlijk een hele rare tijd geweest. Maar hier ticht en alle ellende die erbij hadden en erbij kwamen, is natuurlijk wel een hele aparte tijd geweest. En in januari mochten we langzaam wat meer dingen doen. Dan wilden we de keuze maken bij de muziek om wat jaren te programmeren. Wij gingen altijd een beetje de programmering heel let op de jongen. We dienen bewust altijd let. Toen wij begonnen met in Lauw, met 12 jaar die in Lauw begonnen met muziekcafé. En dat doe ik ook samen met Arie de Vries, mijn vriendin, compagnon, zakenpartner. En dan hebben we hier begonnen. En dan hebben we zijn van, wij moeten een keuze maken wat kunnen we doen. Wat we muziek bieden. En dan zijn we gewoon let programmeren naar de poppodium. Hier is natuurlijk een Romein toen nog, hier is Sale Schaaf nog. Er gebeurde van alles in de stad. Zullen wij gewoon een beetje afterparty idee. Dus wij gingen gewoon de muziek programmeren tussen 11 uur en 12 beginnen tot een uur of 3. En dan we hier lang die in. En de laatste hier een vakker aan weer er al een beetje. Dat is wel heel let, hè? Ik wil bandleden niet wat ouder worden. Het is wel heel let toch, hè? Ja. Zeker ze dan waarom er in de moest, bijvoorbeeld in het midden van het land, dan werd het wel heel let gebeuren. Maar ja, toen kwam corona en toen mochten we weer eten tot het 10 uur of tot 12 uur. Dan zullen we gewoon de bands maar model zetten, de dingen programmeren die bedienen. En de karaoke gewoon op de toonstuur, quiz weer die in op bandje. Ik zei, we leven alles gewoon met waan. En dan maar gewoon betiet. En die was ook live muziek betiet, 8 uur beginnen tot 12. En iedereen, wat mooi tiende dit. Nou ja, ik zei, ja, hoor, hè, ja. Dus toen mochten we wel meer. En laten we gewoon het jaar houden. Want de meesten reageerden positief op. En iedereen zei, ja, dan kom ik wat vaker. Nou ben ik wel eens, dan ging ik eerst even wel lezen. En dan kom ik om je auto om, ging rouwen en ging naar Scooters. Ik denk, ja, dat is wel heel apart eigenlijk. Dus dan zijn we gewoon dat erin houden. Dus dan gaan we gewoon zijn bij de herstart. We gingen gewoon live muziek tussen Jochen en Ian waan. Ik denk, we hebben gewoon een eigen naam opgebouwd. Met eigen publiek en eigen mensen en eigen sfeer. Die leuk vinden wat we doen. Het publiek reageerde heel enthousiast. En ik de bands reageerden heel enthousiast. Ja, dan ben we net weer salet. Maar intussen hebben we natuurlijk in de lockdown hebben we de hele zaak nog verbouwd. Dus we moeten gewoon iets doen. We willen toch een oren stadmeidje. We zien hoe is het partijbioscoop hier gegaan. Er is wel wat verloren bij je minister. Heel wat vorderingen stutten. Dus we zijn maar daar even aan de waan. Dus hebben we de zaak gewoon zo een boost doen. Een stukje modernisering. Houten vlier erin. Het opknapt. Ding aanpast. LED-verlichting erin. Achter de bar alles vanuit. Een podium aanpast. Dat het wat sfeervoller is. En dan zijn we gewoon jaren programmeren. Muzikanten heel blij van, die weer net met thuis. En morgen het publiek heel blij weer van, ja, we kunnen gewoon jaren naar de muziek daar. En hier wel een beetje de verwachting, we zullen wel jaren leeg wezen, want je begint jaren. Zo jaren leeg wezen. Alleen dan gaan we wel zo maken dat de band kleren kiezen van de ziet komt, kiezen het café uit via de keuken. En voor hem moest het tot het café heen, door de voordeur. Dan komt mijn drumstel op het publiek heen. En ook in de fysiek-kant. En mensen zijn aan het doen, en ze gaan de room te komen op het podium. En mensen op het podium doen. Dus we zijn op het podium zo snel mogelijk leeg. En dan is het een beetje tussen, als de band ouder is, dan wisselt het. De band gaat van het podium af, het publiek gaat het podium op. En dan gaan we naar een afterparty, een danscafé met verzoekjes. En we draaien wat roemer in de muziekstijl, voor meer pop en rock. Ja, die hebben ook gewoon in Nederlandstalig. We draaien alles gewoon dat het maar een feestje wordt en gezellig wordt. Hier met Jess, bijvoorbeeld André Hazes, en hij komt Ramstein. Maar het is wel even een feest en iedereen springt. En dan gaan we dus nog een afterparty. Dus dan draaien we eigenlijk 2 jonnen op 1 jonne. Dus op zich, zakelijk gezien, heel goed. Wanneer je de door op slot ben je? Nou, in Lauw door de 3 uur maar de door dicht. En we merken dan wel dat het een uur voor jou wel leuk west is. Ja, want het hele letter, dat is natuurlijk
Daar rek je er dan echt wel uit, hè? Ja, net alleen nog bij ons met mest wel meer. Hè. Dat was heel letterlijk wat minder worden is. En na trein, dan kist ik niet meer moeten te roken. Dat meer een aantal rokers, die werden dan wat onrustig dan. Hè. Vroeger is er een rookroom, dus die haast ik niet meer. Dus het is wel iets verworden. En het hele Ugan is iets verworden, iets jeder worden. En wij draaiden heel goed mee. En het belangrijkste is gewoon dat de sfeer goed is. De sfeer altijd wel goed en nog steeds een leuke mix tussen jong en oud, man, vrouw. Hè. Dus de 18 en 68 is ik altijd. Ik heb de vrouwen die alleen bij ons op stap komen, die zich heel veilig voelen en welkom voelen. En waar nou wel, bij werk nooit met een portier. En nou was zijn van in de coronatijd moesten we ingaan bij de door voor de controle voor de coronaregels. En dat bevoelt wel goed, maar ze willen die gewoon houden. Ik vond een stukje taszicht en overzicht en ik mijn leeftijdscontrole en ik meestal mijn letter op jongen. Ze mij een drankje in de boet mij dat er toezicht op is. Hebben daar een portier bedroegen en samenwerking mee aangang. En die jongens die bij u staan is, die vinden het heel lekker om bij u te staan. En die werden eerst wat verbaasd dat wij heel veel de mensen binnenletten. Die is beoorzaken net binnenletten. Want ja, ik had gewoon wel wat roemig publiek en wat meer gemaleerd publiek. En hij zei, ja, daar ben typisch bij die zoekt bij bijvoorbeeld de doelen tegen het binnenleden. Want dan komt er ellende van. En dan bij u kent het wel. Hè. Dan ben ik een jongen die echt zo'n Jamaica met de hieren op halen. Ja. Had dan een jointje gewoon, die zweeft wat om. Maar die zit hartstikke lekker aan de bar, hartstikke relaxed. En de portier zei, hij zei het verschil. Hij zei, als ik in de doelensteeg stond, hij zei, dat was na 3 uur. Ik denk, nou, dan moet ik naar binnen, dan moet ik even ingrijpen, want dan was wel ergens ruzie. Hij zei, dan kijk ik hier naar binnen. Zijn ze allemaal aan het knuffelen? Nou, hij zei, er is niks aan de hand. Nou, ik zei, dat is een beetje het zwerken wat we doen. En dat is een beetje de kracht van het café, wat wij als sfeer uitbrengen. We brengen willen van lekker relaxed, jong, oud, man, vrouw. En gewoon een stukje vermaak bieden. Met wijzen de quiz, toen zit de karaoke. En dan vreet ze bands mijn eigen werk. Themagerichte bands en dan sneeuwt die een kofferband. Alle dagen wat te doen. Ja. En die verhaal past ook wel een beetje in het louter verhaal. Dat we dan voor maar even hoe de horeca eigenlijk gaat. Jou is die net goed bekend. Ik was jezelf ook luid. Ik vond het heel vervelend om überhaupt nog langs de kroeg te rennen. Want ik vond het meestal vervelend. Drugs, drank, weet ik wel waarom. En dat hij hem aardig onder controle kreeg. Dat hele agressieve, ieder wat al. Dat is wel al, ja. We gewoon nog steeds wel eens op een bek, maar ik bedoel, dat gebeurt overal. Ja, dat is natuurlijk altijd wel. Dat maar die had soms bij een pilsje. Dat ik het goed kun je, maar het is goed. Ik vond altijd het zweertje onheimelijk. En dat is wel het idee. Ja, zoals ik gewoon meestal op stap binnen. Hè, we lessen een item moeten maken voor één vandaag. Maar de sfeer is gewoon nog heel goed. Maar ik zeg ook wel eens, er is altijd een paar doos meestal op stap binnen. En ben altijd 2 of 3 die ruzie aan. Zeg vroeger naar het schoolplein. Die altijd per benen aan het vechten. Dan moest de meeste er even tussen. Jongens, Rutenman aan de kant. En dat is in feite nog steeds zo. Mensen hebben wel eenigheid. En dat is natuurlijk overal kan dat gebeuren. Maar was zwaarder in Lauwert al heel lang alleen ben we begonnen bij een collectieve horeconzegging. Wees niet moeilijk, doch die komen op een zwarte lijst en die ben nergens welkom. Kamertoezicht, waar met de politieapparaat een speciale horecateam, wat dan jongens aanwezig is, wat ik een horecatelefoon had, die we dan direct bellen kennen. Die mensen die bijvoorbeeld bij de Doelensteeg, die bel ik op, nou ik ga hier een probleem in de steeg. Kun je even komen, dan komen ze heel snel. Dus, gelukkig een vrij lied gebied. Het is vrij lied gebied. En we hebben een hele goede samenwerking met alle partiers en de politie samen. Dus die wisselwerking is heel goed. En dat een stukje, de totale plaat maakt het eigenlijk gewoon dat het gewoon een stuk rustgevender is. En ik heb wel eens meestal nu horen plakken, wat denk je van de politie om? Nou, ik zeg, dat is puur preventief. Ik zeg, dus gewoon, wat er gebeurt, ben we er al bij. En er gebeurt gewoon heel weinig. Het is wel eens wat, maar dat haast overal. Dus, ja. Ja, dat zelfs in mijn jeugd. Wij gingen dan naar de Pleiades in Burgum. Ja. 1 keer in de maand weer de disco. Ja. En daarna afloop was er nog even een knokpartij. Ja, dat is vaak zo. Dat traditie. Het is voor mij vroeger als het meer dan nou. Want, ik had gevonden vroeger volle meer. Ja. Maar dan vroeger werd het net geconstateerd. Kwam maar net in de pers. Er kwam heel vaak geen politie bij net. Ik kom van Kattenbra. Ja. En er zitten marechaussees in de kazerne in Oerhuis. Weet ik dan wennen. Ja. En we in de kroeg. En die vegen zaterdag anders wie net de kroeg baat. Maar de marechaussee vegen met de gummiknuppel de kroeg leeg. Ja. Dat helle de kranten net. Wie gewoon vrij normaal. Nee, daarom ik kon naar de job beginnen. Eerst in de Gries te merken. En dan weer het merk op menjes. En dan weer het medisch 2 de merk ouder. En dan weer de kermis draaien nog. Maar ik niet hoeven de kermis aan. Dan kwam hij mee in die vegen dan de kermis wel even. Maar dat is standaard. Maar daar wacht ik al op. Ja, nee, dat weer. Huh? Maar die disco show ook. Maar ik Kattenbra, dat weet je gewoon. Ja, later is dat wel verhoren toen. Ja. Maar ik had nou echt nog dat Kattenbra nog een herberg weer. Dus, Moskowlin. Old school nemen ze dat. Ja, zeker weer. Ja, goed. Boris de Best, Ton Aier. We praten straks over die muziekliefhebberij. En dus hij is jobbegeer en omkrieten. Ja. Daar leidt die roots. Ja, daar ben ik geboren en opgegroeid, ja. Ja, ik straks alles van weten hoe goed het zit met de muziek. We zetten nu daarin met Sweet Home Alabama. Ja. Prachtig nummer. Prachtig nummer, ja. Het is een heel mooi nummer. Het is een hele ingewikkelde band. En het is gewoon...
zit gewoon alles eigenlijk een beetje in qua muziek, vind ik, qua beleving. Qua verhaal, hè? Qua verhaal, ja, het is een heel mooi verhaal. Maar wij hadden gewoon in de kroeg is het gewoon... ik zong het zelf al jaren. En we draaien in de kroeg regelmatig. En ik heb met mijn eigen band het altijd bespelen. En ook mijn gelegenheidsbands. We hadden een Scooters All-Star Band, daar speel ik hem in. En daar zong ik hem in. En op bepaalde bands die spelen, die zeggen... Nou, Sweet Home Alabama, Ton. En maar Ton en achter de Maar bar achter de bar dan maak ik even zongen. Dus hij was dan de vreed nog met Chicago Mike. Die zei, huppakee, even zongen. En dan steek even op het podium. Een soort heel volksliedachtig. Ja, zo kan je dat wel zeggen. Ja. De Ton Ayer anthem. Ja. Ja, mooi man. We gaan weer platen aan. Mark Foggo. Ja, dat is voor jou een belangrijke artiest geweest eigenlijk. Ja, nou, dit is Mark Foggo in begin jaren 80. Dan ben ik job begin. Hij speelde heel vaak in Heerenveen in het pakhuis daar. En dat vestgekomen uit New Shoes. En dat ik denk, nou dat is... of Stef Shoes, ja, New Shoes. Ja. Ik zei, dat is natuurlijk een gouden nummer. En dat is zo lekker. Dat ska-ritme, dat rekken mij. En ik wilde een beetje bezig om een bandje te beginnen. En ik ging altijd bij de drumband zitten, dus ik moest maar drum leren. En een maat van mij die gitaarles en toen de basles. En zo ben we een beetje bandje begonnen. We zouden eigenlijk een ska-reggae band beginnen. Doe maar kwam toen op. We hadden toen echt een nieuwe hype. En helemaal les. Maar ja, toen we les gingen en we niet verder, want zo stel ik dat net. Toen denk ik wel de rock'n'roll heel leuk weer. Dus ben ik ook meer een rock'n'roll hier in een 60 bandje begonnen. Dus dat is de basis. Ik kwam bij de drum leren. Ik wou ska-muziek leren spelen. Oh, zo wist maar bij de basisding beginnen. Ik zo ja. Hoe heette die band? Wist je dat nog? Nou, de eerste vier de Power Frogs. De Power. Ja, Power Frogs. Een beetje wat namen. En dan hebben we Out of Gear en de laatste hier wie het Itchy Feet. Jeukerige voeten. Dus weer dan een beetje wat namen. Weer een coverbandje en de drumde in en de zong in. Nou bij gelegenheid. Ja, bij gelegenheid. Geen eerste band meer of zo? Nee, we hadden de Scooters All-Star Band. Dat is eigenlijk meer of er een band uitvalt. En op het laatste moment hangt net een band. Dat kan wel eens gebeuren. Dat PW Klein nog. En dan bel ik weer roen. Ik heb een heel bestand aan bands. En dan, soms lukt het net om een band te vinden. Maar dan is bands dat drok, zeker na corona. Dus de meeste boekingen. Meeste boekingen staan. En dan blijft ik de wollen een gitarist die kennen. En een bassist die kennen. En een zangeres die wil kennen. Ik denk, dan zou het ook een keer ontstaan. Had ik toen vregen gewoon met een gelegenheidsband spelen. En dan zou ik een beetje ontstaan als een Scooters All-Star Band. En dan zag ik net met Sam wie de spelen ken die door mij. En dan steed ik gewoon dan zoek wel naar welke muzikanten passen bij van. Wat zo'n klik was en wie kan welke vesten spelen. En dan stel ik een band samen en dan komt de band, dan komt de drum binnen. Nou, ik ben de drummer, dus ik ben een zangeres. En dan, wat doen we? Nou, dan willen we een setlijstje maken. Hè? Wat Fjouwelien al dienen. Maar een setlijstje maken en dan ze 4 nummers. Nou, en dan spelen we. En dan steek ik dus. Dan doe ik per vestjes. Dus, en dan haal ik mijn vriendin dat ik per vestjes. Dus ja. Dus dat is hartstikke leuk. En dat is leuk om te doen. Dus daar heb ik weer energie van. En het publiek vind ik leuk. Zeker als we zelf op het podium staan. Dat vindt het publiek leuk. En ik hou wel eens bij die gelegenheidsbands. Dat bands zeggen, wie is van een goede band? Die is beter dan vorige week. En dan, ja, dat is geen ding dan. Ja, dat is geen ding dan. Hè? En dan New Shoes ik nog wel eens of net? Nee, eigenlijk nooit. Nee, dat weet ik heel weinig spelen. Ik denk nog zelf gewoon maar nummer. Yes, maar ik nooit in. Ik net een band die dat speelt. Dat is wel jammer, hè? Maar ja. Tof nummer van Mark Foggo, New Shoes. Een hele directe link met Friesland. Hij speelde hier een prote Heerenveen en omkreeg een beetje grut worden. De Engelsman trouwens, bij die Timber Rut hing het, weet ik net. Hij speelt het nog altijd wel. En hij stier op het listje van mijn gast van Ton Ayer. Hij is eigenaar van muziekcafé Scooters. Hij boekt ook wel bands en we kennen hem natuurlijk de laatste tijd vanuit de media. Zeker met de pandemie als onderdeel van Koninklijke Horeca Nederland. Hè? Klopt, ja. Is dat een leuke job trouwens? De afdeling Friesland dan? Maar het is kaderen en mijn bestuurder zo'n tafel. Ja, dus ik ben de voorzitter van KN in Lauwert. Ja, is dat leuk? Ja, het is ik ben een beetje inrollen. Het is, ik zit al altijd wel in het bestuur van KN. Ik was toen in Café in Dracht nog in, wie ik al bestuurslid. En in Lauwert, ik automatisch kwam ik wel een aantal dingen op mijn pa. En het was dus een jongetje van het begin van de corona. Hield toen alle voorzitter hield op. En toen zei bestuur wie werd voorzitter. Iedereen zei mij aan. Nou ja, ik zei ik ga nog wat hier, ik ben dicht. Het kind nou wel even. Dus daar ben ik er eigenlijk inrollen. En ik ben alles wat ik doe voor graag wel goed waan. Dus ik kan me daar wel voor inzetten. En ik wil connecties overal kring. En dan kom je in de picture en dan dus wel dat je regelmatig de media te wisten had. En wat ook wel aardig wat acties betocht. En daar wel
de aandacht voor kregen. Dat we de basis gewoon aandacht kregen voor onze problemen. We hebben als horeca mij zeer en ik graag. Nou, het is alleen een roerige tijd natuurlijk. Het is een heel roerige tijd. Hè? Maar het had ook wel het heel moeilijk gewoon. Dat je net wist mee aan Tommy in. Hè? Dat je dicht bent. En Grote emoties erbij. Grote emoties. En ik collega's die net wisten wat ze moesten. En ik op mij bellen van hoe maak ik verder. Ja, als collega's die bellen je dan van... Nou ja, normaal ben je 100 uur in de week aan het werk. En dan in één keer niks. Die vallen heel diep God. En die echt zeggen, wat maakt nou? En die kregen dus les van bore-out. En dat is ziektes van verveling. Die oors altijd bezig ben, altijd actief. En huppakee, dingen regelen en opbouwen en verbouwen en kroegen. En dan hier zit er niks. Eén keer is er niks. En dat wie wel van heel zwaar. Ja, natuurlijk. Aanleiding personeel. Je gaat gewoon een bedrijf waar de huur betalen waar maar een stukje inkomen naar je gezin af, naar je familie daar. Dat was wel heel heftig. En zeker door onzekerheid. Hè. Dus zeker in het begin met de corona. Ik niet wist wat wie. Ik niet wist wat er komen kwam. En zo langzaam kreeg ik natuurlijk meer mogelijkheden. Mochten we even niet, moesten we even dicht. En dan weer het weer tot 12 uur met 50 mensen zitten en net zitten. En dan hadden we weer natuurlijk een chaos aan ding. En ik elke keer wel, ja, dan betracht ik wat ik voor het café van, maar toch wat dingen waren. En toen ik betracht, mochten we niet keer biermest moesten we dicht. Nou, ik dan een fusje met bier erin. Ik denk, ja, dat ging nog wel was futje anders. En ik gewoon zijn naar het Tulls vulstation. Ik fiets wel regelmatig. Ik zeg, kom, breng die bidon naar scooters. En vul het met het laatste bier. Ja. Hier gewoon een balie maken voor in de kroeg net hier. En dan gaat een stukje reclame erin. Nou, de pers erbij. En meestal kom ik bij een bidon met een colafles. Nou, die er vol met bier, euro, nou, in huis. Zeg ik de meestal even in verkocht wat t-shirtjes. Ja. En dan ging er wat bier staan, wat bijna wat datum weer. Nou, ze komen er van nou. En dan kwam er een man van de gemeente, van de handhaving, die kwam bel. Ik zei, kom je even kijken? Nou, hij zei, kom je dichtgooien? Ik zei, wat dan? Hij zei, mag niet wat je doet. Ik zei, mag niet. Ik zei, wat dan? Hij zei, je mag geen bier verkopen. Nee, misschien ben ik dicht. Ja, maar hij zei, jouw vergunning staat, je mag alleen bier verkopen wat binnen opgedronken wordt of op het terras. Je bent geen winkel. Zo, nou ja, ik zei, dat is toch geen probleem? Nee, ik zei, dat mag niet. Dus ja, dan moest ik dicht. En later belde de wethouder, ik of Friso Douwse zei, hij zei, ik hier net zijn mat. Hij zei, hij wil een beetje tot de vingers je mat, maar een van de pers die hier bellen met de gemeente, mij dit wel. Hier de juristvereniging, jurist heeft gewoon zwart-wit. Nee, mij net. Ja, dus dat... En dan klapt het systeem dicht. Dan klapt het systeem dicht. Maar ik hier wel, ja, toevallig de Kamer van Friesland weer aanwezig. En de Laude Krant weer. Dus vol dus een stukje in de pers. Dus op zich, ja. Zo kom ik die en ik weer in de pers. En doe ik zeker mee voor KN. Wie regelmatig de woordvoerder voor acties die we betocht hebben. Toen een tijd zijn we moeten met terrasboom hier. Hebben we het terras op de kop zet. En een tijd zijn we dan wel een actie betocht dat we net tegengegaan achter worden. Nou, dat maak ik wel heel wat los in heel Nederland. Dat is een beetje de bedoeling. Ja. Hoe ingewikkeld weer, want dat vreet me ook. Toen ik die beelden zien en de acties op een gegeven moment weer ophef, gedoe. Op een gegeven moment, nou ja, ik wil net de rel nemen, maar dat waard wel even, wie wel even spannend al hier. Even, hoe zwaar is het ervoor? Want er zit de frustratie in de maatschappij. Ja. Hoe hoort dat kieren van zo'n actie? Want op een gegeven moment jongen, ik word toch ook wat hinder te rennen. Dat ik het idee. Nou, ja, dat lijkt me best ingewikkeld. Dat is ingewikkeld, ja. Het is heel moeilijk om Hoort maar een zuiver, hè? Want ik snapte de acties wel. Ja. Nou, dat is ook heel lastig om daar gewoon een goede scheiding in te maken. Ja. Maar je wordt wel, ik zeg dat de acties is een middel om iets te bereiken. En dat ik zeg met de laatste actie die we gewoon hier de vreemde burgemeester Boemerkheim, wat wil je eigenlijk bereiken hiermee? Nou, ik zei de aandacht van Den Haag. Ja. Nou, hij zei, die heb je wel, want ik heb net met een grappenhouder aan de telefoon gehad. Hij zei, heb je daar hoor ik onder controle in worden. Ja. Dus die aandacht heb je wel. Nee, maar dat snap ik, die actie was. Maar hoe hoort het de klant van, ik maar even de wappies en die weg serieus nemen? Ja, zeker, ja. Maar op een gegeven moment kwam, daar had ik het idee, nog steeds trouwens, dat juist bij de boeren, dat in de discussie komt weer een nieuwe discussie, weer een nieuwe. Klopt. Ja. Denk je bij jezelf, ja, over wie hebben we het nog? Ja. Dat gevoel. Ja. Nee, dat snap ik wel, ja. Wie is daar net benauwd voor? Ja, aan de ene kant had ik echt liek bestelstelling. Je bedenkt iets, of je bent ergens mee bezig en dan word je een stukje aandacht voor je probleem. Het kan wel kaapt worden, hè? Het kan kaapt worden, ja. En dat kom je dan ook wel achter. En ik kan irriteer wel negatieve berichten horen. Dus dat mensen me berichten mailden of appten of bellen of van wat ben je een klootzak en je bent een lul. En, nou ja, zeker als je landelijk zien wil gaan, dan weet je, dan kan je er een welkomstpakketje, internet strontvliegen erbij. Ja, gelukkig wel. En wat ben je een zwakkeling? En als er corona ontstaat in Leeuwarden, dan gaan we jou aanpakken. Dan komt er, ga jij wat je even volgt en ik pak je en dat soort dingen. Dus dan ben ik negatieve kant. Ja. Ik ken die net als een bange meneer, maar... Nee, maar je denkt wel van... Ja, dat soort mails zijn net, hè? Nee, natuurlijk net. Maar daar ben ik eigenlijk helemaal net mee bezig. En dat is hetzelfde met in het probleem in het café binnen. Ben ik net helemaal net van... Je moet ook wel heel rustig instellen. En ik ben wel... zei hij, ik ben wel erg rustig en dan moest wel erg kalm. Ik in bepaalde situaties dat het wel heftig wordt. Ja. Maar je bent ik mee, hè?
tuurlijk wel, zeker wel. Het doet je wel wat en dan rekt je wel. En je merkt wel van dat je daar wel een stukje spanning van krijgt. En ik heb ook wel een moeilijke tijd in mijn handen terug. Dat je gewoon denkt van, nou, hoe komt het alweer? En die partner, hoe ging die mee om? nou ja, die ik wel eens van die zijn er best eigenlijk te volle nog bezig met Horeca Nederland en met actie. Er best de hele tijd een app. Ik zie het in verschillende appgroepen. Er is in die tijd die ik echt constant mee bezig ben. Daar moest ik erop houden. Want dan ben ik alleen nog maar mee bezig met acties en met horeca en met collega's. En waar ben er ik nog? Hè? Ik ben er ik nog. Ja. En er is maar dat is een beetje. Nou ja, ik met dat soort mails en er was Ja, tuurlijk wel. Van de discussie. Ja. En dat is soms best pittig. Ja, zeker wel. En kan iedereen loopt ook wel aan die en elk moment is dan gaan ze weer een vraag uit de pers van, dan ga je weer even een momentje en dat is elke keer wel, ja, dan moet je er wel weer verstaan en ik wil wel je dings is en ik wil wat ik wel belangrijk vond, ik vertegenwoordig dan de horeca. Dus je moet ook wel eigenlijk het verhaal brengen wat wij vielen en denken. Je moet net zeggen van wat je zelf denken, want dat is natuurlijk wel gevaar. En dat kind ook wel, maar dat je eigen persoon bent. En dat is wel lastig soms om dat goed te brengen. En dat vond ik soms wel heel lastig. Maar voor de rest, ja. We zijn redelijk rustig, we zijn een nuchter figuur. Dus trouwens, ik wel iets uit van, nou, ik weet wel hoe het zit met de rock'n'roll. Ja. Dus zit je direct net in het pak met een mooie leren jas en een mooie pop-t-shirt haast hoor. Ja. Scheelt dat in de communicatie, naar het publiek en naar het grote publiek daar? Ja, ik denk, hoe is de voorkomen dat ik wel een belangrijkste een stuk mij telt. Ja. Dat scheelt. Ik ben gewoon mezelf. Pak mij hooghalen met dijks. Ja, dan ben ik net de persoon van de Mattoes een Colbert kan gaan. Juist hier een groot horecaoverleg met alle collega's in de binnenstad en met burgemeester Buurman. Ga ik wel even Colbert aan. Dan moet ik wel even een beetje netjes voor de dijk komen. Maar het is net ook steeds nog ik ga Laura Colbert aan. Dus dat is niet ding, nee. Maar ik heb me voorgesteld, bleed best voorlopig dan maar even. De pandemie is nog net voorbij. Nee. Dat we er enorm les van hebben, zeker in de horeca. Dus bleed dat voorbij is, voorlopig? Ja, dat is wel het hakte er wel in. En zeker gewoon de onzekerheid, zeker voor collega's en voor ondernemers. Eigenlijk voor iedereen dat je in het wiet het hebt binnen. En steeds weer gewoon die regels van met op die ticht. Safvermeesting binnen en de controles bij de door, al die regels, al het gedoe, waar blijf je niet meer iets mee woe. En dat merk je nog heel moeilijk wordt het nou, hè. Dat in wel de corona, maar het is minder zichtbaar. Ik was even hier er was een band die al belde, nou maar corona, ik kan net spelen. Ik denk, ja, corona dat bestaat nog. Het is vol wel meer fut. Hè. Wat nou meer in de horeca speelt, is gewoon wel de energieprobleem. Want heel duidelijk merken gewoon dat die verheuging van de gas en de stroomprijzen, dat hakt er heel erg in bij ondernemers. En zeker meestal die in keukenhaar en de gasbroeken. Ja, dat is een heftige verheuging. Ik heb een collega die komt voor 4.000 naar 20.000 euro in de maand aan energie. Ja, dan klapt het er wel in. En daar ben ik wel juist de bespreking in met burgemeester Bummer van dat wel low. En dat het eigenlijk het naaiprobleem is. We hebben met z'n allen mee zitten. De verhoging van de prijzen, die maakt alles wel verheugen. Want alles weer duurder. Voor de consument, die kijkt verhoging van de prijzen. Maar ja, als ondernemer ik. En je maakt het eigenlijk dan erop rekenen. En dat is ook heel moeilijk. Want je kan net 4 uur van een bakje patat vregen, bij wijze van spreken. Dus je moet daar een beetje skippen. Wat kun je wat, kun je net waan. Dat betekent dus gewoon dat de opbrengst van de ondernemer leger wordt. Dat de gasprijs, de stroomprijs, inkoopheugen. Dus het stukje kosten wordt volle heuger. En op het laatste stukje opbrengst, dat wordt heel leeg. En de binnenondernemers bij, die weet ik bij, die voorzien eigenlijk niks meer. Dat is ook wel een hard gelaag. Zeker al wel zo lang zelf probleem hadden. En ook denk je van, we doen een hele mooie start maken naar de corona in het voorjaar en de simmer. Iedereen weer bleed, iedereen maar op stap. En de ondernemers die nog steeds wel druk hebben. En ik heel druk draaien en het beste rollen draaien. Ja, het gaat heel goed. Maar alleen dat is juist het verschil. Ja, dat is ik zo. Alleen als je onder een streep, wat je niet in shot, dat de ondernemer eigenlijk net volle meer de noemer wordt. Weinig marge. En dat is natuurlijk wel een sfeer iets voor als ondernemer. Dus dat is, dat maar we zeggen hoe dat de komende tijd ging gaat. Maar ja. Zwargen binnen wel, ja. Ja, saai is goed, zeggen wij thuis wel eens. Maar misschien maakt dat ook eens voor de maatschappij heel. Want ik denk zeker met de horeca en de MKB'ers. We hadden de bankencrisis gehad, toen kwam de pandemie. Toen dacht Poetin de hele wereld op een has zetten. En nou inflatie en de energiecrisis. Dat maakt voor mij wel rustiger worden. Nou ja, maar bij wij wel een keer in het hadden we wat rustig worden. We gewoon wel even gaan en gewoon eens ding waar. Een beetje op een camping. Ja, gaan we weer. Een zwaardig en gewoon gezellig leven. Dat is, dat wil wij graag. We gaan er nog even door naar de volgende plaat. Mooi brekje, ik ben even naar scooters. En trouwens, ik naar Noorderwind, we hebben vaak de gast gewoon. Andy Fresco. Dat is een fenomeen. Zeker wat live muziek onbelangrijk. Ja. Andy Fresco is een entertainer met de hoofdletter E. Zeker weten. In het noorden een beetje grut worden in scooters. Ja.
Hoe kwam je deze redelijk prettig gestoorde Amerikaans in? Nou, ik hier een muzikant die ik via Chicago Mike, is een Amerikaan die al hier in de bus komt. Die komt altijd met verschillende muzikanten naar mij en die spelen in de bus. En een van die jongens die bij hem spelen, die belt me op. Ik ga nou een Amerikaan, die komt naar Europa en die mag met scooter spelen. Nou, ik zei waarom? Hij zei, die man die doet party blues, eigen muziek, maar ik garandeer die, van de eerste verse hier iedereen douchen. Nou, zat op boxen. Ja. Toen kwam hij alleenig. Die jongens die voor mij Chicago Mike spelen, die begeleiden hem. En die ben dan eigenlijk al met mij op tour geweest. Die begeleiden hem. En ik zei iedereen in de crew, jongen, wat komen. Dit wordt bijzonder. Nou, iedereen zegt ons, het wordt bijzonder. Dan stoppen ze bij ze. Dan komen ze. Dus de crew weer vol. En hij gaat zitten en zei, hello, I'm Andy Fresco. We're gonna have a party, a blues party. En begint te spelen op zijn piano. Saxofoon erbij, basgitaar erbij, gitaar erbij. Hele minuut later, hele groep aan het doen. Boom, chemie. Dagarau. Dit is bijzonder. En de spelen in Loud en in Drachten. En nou ja, dan had er en heel vaak bij spelen. De gekste momenten op les. Ja, het kind eigenlijk net meer, maar dan weer er iets uitvallen. Dan belde ja, is een optreden niet van. King bij die spelen in Noosatri. Nou, ik zei dan ben ik de bandplop die niet komt, maar als het ook komt, dan komen ze net te spelen en dan komen ze op de scène. Dus regelmatig er op buis geweest en dat hij altijd gewoon een gekke boel. Echt. Ik die groeiens, Joost, hè? Want hij zit je werk in zaal als Doosterpoort. Ja. Nog net maar uitverkochte zaal, maar redelijk publiek. Je had het aardig opgebouwd in dat opzicht. Ja. Dat is echt wel te gek, hè? Ja, het is super. En zeker als gewoon natuurlijk de Amerikanen, dan ik volg natuurlijk heel goed wat hij in Amerika doet. En dan zoals ook wat van festivals hij daar doet. Van 100.000 mensen die er gewoon spelen in daar. En dan gaat het hele dak eruit. En dan komt mijn behoorn van, ja, hij zei eigenlijk ook nog steeds hetzelfde wat ik in scooters doe. Alleen nog voor vol meer mensen. En gewoon crowdsurfen dat deed de bus in de kroeg weer, crowdsurfen in scooters. Nou, dat slaat nergens op, dat ken allemaal net, maar hij deed het wel. Ja. Dit is een perfecte scootersartiest. Ja, zeker weten, ja. Dus wij vinden wel... Echt live en energiek en interactie en nou, de kroegsfeer dus. Nou, de kroegsfeer, dat vind ik zo heel belangrijk. Gewoon de bands die in de kroeg spelen, het mag een feestje worden. Meestal maar een stukje beleving hebben. En ik muzikant die graag bij spelen, dus ik wij krijgen een stukje waarom ik van het publiek in scooters. We weten gewoon van de Lasting Band die had heel vaak bij spelen. En zei wij elke keer hebben we weer de interactie met het publiek, maar elke keer wel oren meesten. Tijdens de goals de spelers die in bepaalde kroegen, nou, dat is jammer lang hier weer en die dikke tonnen zitten er ook weer. Ja, en zie je zitten ze er nog? Zitten ze er nog, maar in scooters is altijd weer naar een meesten. Dus we zitten in het uitgangsgebied, een puttenmeester die wil wisselen met stappen in, maar bij elke keer hebben we oren meesten. Maar de bands hebben elke keer hetzelfde feestje. Om gewoon die interactie, een combinatie van hoe wij het brengen, hoe het arresteert, hoe we het aankondigen, de sfeer die we deel zetten. En ik, de band die er staan die een feestje brengen. En het publiek wat het field. Dus het is een wisselwerking van de band en het publiek. En dat maakt een goede sfeer. En het maakt een feestje worden. En de kwaliteit is soms net belangrijk, maar gewoon wel de sfeer. En ik ben ook wel bands bij die muzikaal net zo goed binnen. Maar het wordt een feest. En ik kom Amerikaanse bands die net zo goed binnen, maar die binnen het gitaar in de nek en ze staan bovenop een contrabas en het is één goed feest. Ja. Is ook wel een kwaliteit, hè? Is ook kwaliteit, maar het is wel entertainment. En entertainment is ik belangrijk. Want dan gaan we een feestje. Dan is een feestje, ja, ik is een bier drinken. En dan in de tap. En uiteindelijk maar wat doe ik bij versieren mij het feestje. Met al bezin komen. Met zin binnenkomen. Ja, zo simpel is het. Dus het is een wisselwerking. En het is mooi dat al die muzikanten het heel mooi vinden bij te spelen. Want ze zeggen, ja, het is een uniek plak dat we spelen. Er zijn net zoveel kroegen meer waar we elke week spelen kennen. Dus onderscheiden is heel duidelijk bij. En sinds we hebben gewoon een publiek wat leuk vindt wat we doen. En ik kom met verrassende bepaalde bands. Ik hier het van Wikkelien, Papa Formigas. Dus een band uit Emmen, die door Balkan gypsy muziek. Nou ja, dat is natuurlijk wel net een gangbaar iets, maar het is wel een feestje. En dat is wel mooi. En dat wel bij ons kennen. En die wisselwerking met het publiek is, dat het gewoon een connectie had. En dat vind ik mooi. No laundromat, yeah, no dash to clean, no preparation, no mouths to feed. Andy Fresco en Main Squeeze. En Andy Fresco is zo'n artiest, ja, die het heel bot bij muziekcafé Scooterspost. En de eigenaar daarvan, Ton Heijer, zit Joets bij u hier in Noorderwind, hier op Inpeteer. Ik ben toch even hoe vroeger neus. Vind ik altijd hartstikke leuk. Jobbageer, drummer, zanger, bandjes. Ja. Wist de festivalganger of een Nee, eigenlijk helemaal niet. Concertganger? Nee, heel weinig in feite. Ik vind het wel leuk concert, maar echt de hele goede concerten vind ik gewoon rock. Dan is het binnen 100.000 mensen en is dit iets poppodium en dan wordt erin. Nou, dat
Ik had daar dichtbij. Ja, krijg. Vind ik het mooiste. Gewoon dat dichtbij Altijd wezen. Ja, had ik altijd al. Daar kan ik zelf vinden. Welke kroeg? Nou, we zien, ik kom uit het job en ben altijd naar Gordiek georiënteerd. En hier is dan de Phoenix en de Double Barrel. En later gaan we wel richting Heerenveen. En dan is het Pakhuis en is de Zeven Hemel. Heeft de Barrage, wat in muziekcafés en wat het Drachten. Maar gewoon, toen heel jong ben, ging ik naar Gordiek. En dan ben je dan de Double Barrel, een beetje in de hoofdstad, heb je de café weer erin gegaan. Wat voor muziek draaien ze daar? Ja, daar draait ze alles wat er om heen. Dan ben ik ook wel gevarieerd. Want wat is die eigen persoonlijke smaak eigenlijk? Persoonlijke smaak. Ik vind zelf een beetje bluesrock, country rock, vind ik heel mooi. En ik ben altijd helemaal gek van ska-muziek. En dat vind ik nog steeds superleuk. Madness. We kijken hier naar Mark Fargo. Toen kwam ik Madness, kwam in de titel op. Doe maar. De orde Doe maar. Daarvoor dat zag ik dat ze terugbrutsten. Meer dan nog een echt puur Linda ska-bandje met onbekende muziek nog. En toen kwam ik gewoon in die hype om mij. Maar dan wist dat hele ska komt er op. En dat vond ik heel mooi. Maar later kwam we meer in de muziek. Van, nou, dan ga je meer onderziek in. En toen we zelf mijn bandje begonnen, speelde ik alleen maar elke keer een 60 zondag. Die oude dinkies. Dan kreeg ik weer een oude bandleden erbij die dat hartstikke mooi vonden. Wat voor drumstel hier is? Ik hier eerst ik heb toen letterlijk een Pearl gehad gewoon. En eerst hier een Maxwin, een heel goed drumsteltje. Les ik hier een muzikant die Hicks aan een drumstel. En die had me weer omgekocht van, nou, die in dezelfde staat. Ik denk, wel leuk om zo'n drumsteltje weer te gaan. En ja, dat begint aan mij. Hè. Dus het is toen waren we nog jong en dan putten spelen in kroegen. Weer een middel om een lol te trappen, of is dat serieuze ideeën wat bij dat hele... Nee, ik wist wel dat ik naar Google om echt om wel verder te gaan. We gingen op een lol in. We vonden het leuk om te spelen. En wat een paar klingen aan. En in kroegen spelen en erop uit. En dan komt er bij gekste plakken. Nou, echt de gekste dingen moet spelen. Van gevangenis en dat belooft. Nou, ik ging Lauwerdorp spelen bij 100 die bestuur van de MKV toen, een voetbalvereniging. En we kwamen er binnen. En die man zei, heb ik accordeons bij hem? Ik zei, ja, wel 3. Ja, 3 gitaren. Heel wat, dan moest een maatje de fut komen. En die man die moet Nederlandstalig gaan. Wij spelen met 61. Dus dat blijft wel maar oud uit. Komt hij een mismatch, hè? Ja, die dingen gebeurde ik. Maar ik had er wel op een lol in gaan. En ik vond het een leuke manier van uiting. Wat je viel en wat je doggen. En gewoon leuke muziek spelen met muzikanten. En je kwam ik nog eens ergens. Hoe bist u de horeca in Roegelen? Nou, eigenlijk ik daar toch. Ik speelde wel in de kroegen. En ik speelde wel in Gordiek, het café de Zwetser is toen. En die eigenaar die kook nog van Heerenveen, hier dan de Barrage. Die speel ik met de band ik vaak. En toen kwam hij en zei, nou, ik iets regelen. Ik iets met een jam sessie wat ik aangaan. Nou, ik zei, ik zet hem ook wel organiseren in. Dus ik organiseerde in Gordiek op de eerste snij van de maand een jam sessie. En ik denk, ik gekke ding betekent. Wie de de beste jongen van de maand volgens mij. Want ik nodig al een meestal uit, muzikanten uit. En we hebben Jan van der Meij gewoon van Powerplay. En dat soort meest. Bertus Borgers, saxofoon hebben we erbij gewoon. En dan gewoon een goed muzikant uit de omgeving die een basisbandje maakt. En dat ze hem begeleiden. Een keer gewoon zeggen, we doen een keer een drumsessie. Of jouw drumstel in de kroeg staan. Hier een bak herrie. Midden die vond het mooi. Ja. Dus dan was toch van, dat lijkt me ook wel leuk. En dan ik ben toen etaleur van beroep. Een etaleur verkoper van een modeconcern. Waar heb je van gestudeerd? Nou, ik ga mijn MDS in, middelbare detailscholen richting textiel etaleren. En ik ben daar via CNA binnenrollen. En ik ben altijd daar actief best in Noordoost-Nederland. En op laatst, ik ben toen een beetje rebels. En ik hier lang hier. En dat paste ik dan helemaal binnen bedroeg. Ik zei wat te snel en te vaak wat ik vond. Dus op laatst moeten ze mij wel graag kwijt. Dus kon ze maar in een gekke maandje staan. Maar ja, ik ging wel terug. Dus ik ben wel bezig. Maar ik denk, wat zoek nog wollen? En toen ik weer in mijn relatierector nu. Ik ben scheiden. En ik denk, nou, wat wil ik nou eigenlijk? En ik denk, het caféwereld, dat vind ik wel mooi. Ik kom natuurlijk met de band in een café. Ik vind het zelf leuk om op stap te gaan. Het is wel een interessante wereld. Dus ik heb een cursus cafébedroeg dan die in. En toen via de Zwetser, die jam sessie die. En in de Geert zei ik, nou, als je de kist maakt in Heerenveen, ik wil een jam sessie doen. Dan kan ik café in Heerenveen. En een café in Wolvier. En een café in Steenwijk. Dus ik elke snel die een jam sessie. Ik denk, ja, dat wil ik wel. En ik was met hem wel gaan. Misschien een keer weer samen. Maar dan hebben we gewoon steeds van naar cafés. Maar we konden net een goede klik in krijgen. En toen kreeg ik Ali, mijn vriendin, Ali de Vries kennen. In een café in Gordiek. En ik een hele goede klik mee. En die had de barkips te West. En boekhoster. En heel snel een heel idee. Nou, misschien samen eens beginnen. Nou, weer een klik. We kregen een relatie. En heel snel heel wat plannen. En toen hebben we gezegd, nou, wat willen we eigenlijk? Toen hebben we een ontdekkingsreis in Amerika. Ben naar Nashville West, Memphis. En de muzieksteden.
Goed en New om Orleans. hem Hennessy dus. Hun zijn wat wolven, echt Amerikaanse stijl music bar beginnen. En toen ziek ik gang naar een café en heel veel plakken met en ze kwamen in Drachten terecht en daar begonnen. En dat wie van nou daar heel goed. Maar wel onderscheiden met live muziek, mijn thema jong Halloween, hebben we toen al begonnen. Dat doen we nog steeds, Halloween jong organiseren. Bij de vernijde ding en bij de live muziek. Dus heb ik ook een beetje de hork in rollen en ik kon geen biertje tappen, maar Ali met biertje tappen leert en de rest giet dan vanzelf. En ik vind het heel mooi. En zeker gewoon de muziek, die wel iets wat heel mij spelen, wat ik belangrijk vond. En zo Chicago Mike, die heel snel leren die via kennen. En die kwam bij ons binnen met een gitaar en die kwam eerst doen, die komt al 20 jaar bij ons. Die komt ook hier met Koningsdaal 4 maart. En ondertussen toch een tijd had, dan had het berichtje, ik ben in Nederland, zou we daar dan maar praten. Nou, en zoals ik die werking met die muzikant vind ik heel mooi. Hè. De gekste tijden krijg je berichtjes van muzikanten. Nou, kijk bij die spelen. Hè. De wonder keer gewoon een telefoon hier. Dan heb ik ook niks. Ja, met Ton Café Scooters. Yeah, John Hayes calling. Do you know who I am? Ja, ik zeg, de speelt gitaar bij Mother's Finest. Yeah man, I want to rock scooters. Give me a date. Nou. Zo kwam John Hayes bij zo'n podium. Dus dat is gewoon heel blessed. Hij is die wisselwerking meestal leren die kennen. En die benaderen die. En dat maakt het mooi. En dat vind ik leuk. En, en ik bijzondere bands, aparte bands. En dan maakt gewoon een stukje entertainment bieden. En vermaak bieden. En dat vind ik dan zelf mooi. Het publiek vindt het mooi. En daardoor ken ik nog steeds waar wat we doen. En dat we gewoon het onderscheidende brengen. Wat orencafés net doggen en wij wel doggen. En daardoor een bepaalde sfeer zetten. En dat ik van leven kennen. Ja. Nog steeds leuk? Ik bedoel, de beste 50 voorbij. Ja, het is nog steeds leuk. Ik merk wat het zwitter wordt. Hè. Zeker, ik denk, wat helpt het. Ik wil mij maken tot de corona. Daar was ook heel mocht komen niks. Maar had er wel een klap van kring. Want oors kies controle, zit in een bepaald ritme. En heel veel moesten we toch weer wennen. Ik kwam bij de collega's die zeiden dat net dat letter, dat look ik niet zo goed meer. Ik kwam bezoekers van u zeggen, dat letter, dat doe ik ook niet meer. Nou, dan geloof dat we dan een gedeelte van onze activiteit niet hebben doorgaan. Nou ja, maar daarna hebben we het nog wel wat druk kring. Dus het giet wel het letter op. Maar je merkt wel dat je ouder wordt. Dus het is, Nou, we gaan aardig op. We skillen net volle leeftijd. Nee, dat scheelt, ja. Nee. Was goed op jezelf. Zeker, heel belangrijk. Hè? Maar hartstikke lol in je werk. En ik denk dat dat belangrijk is. Nou, dat is het voornaamste. Gewoon. Ik had ook al je kan net de woorden zijn, maar dan zeg ik als je alle woorden direct in giest, dan is gewoon, dan verzin ik niks. Maar de meeste de woorden zijn, dan gewoon er best gewoon bezig. Bestrekken, oké, dit blijven we aan, dat blijven we aan. En toen was het leven was leuk vies. Ik het leven wat ik leuk vind. Ik geniet ervan. En dat is natuurlijk wel heel belangrijk, dat je gewoon doet wat je leuk vindt. En dat is wel de basis. En als je gewoon een baan bij een fabriek of een kantoor, ja, dat is ook niet werk, dat dorst. Dan is dat toch een leuke ding. Maar gewoon wat ik doe, vind ik leuk. En zeker door leuke dingen te organiseren, dingen te bedenken. En daar ook gewoon een deel te zetten. En dan misschien komen en misschien een leuke jongen gaan. Ja, die had mij één dus. Hello, mister, what's the score? I want to catch this flight. Absoluut een van de betere bands ooit hier in Friesland. Ze bestaan nog. William Scenes Transport Music en Walk Around Oblivious. Het stiert op het muzieklistje van mijn gast van Joert, Ton Eijer. We draaien straks nog hier een plaat, Ton. Horeca. Nou, dat past nog steeds heel goed dus. Ja. Er best een boeken ik nog. Maar ben je nu gelezen? Er best ook een programmeur van een naturistenfestival. Ja, klopt ja. Ik ben nooit iets met bands begonnen. Natuurlijk op zo'n hele putte bands in die kerst. Voor mij hartstikke een band reden van een feestje of van een bruiloft of van een kroeg die belt op. Kom eens even een band voor u. Of zo ben ik een beetje inrollen. Ja, dat is een soort boekingskantoor. Ja, ton boekings, daar ben ik gewoon maar begonnen. En dat, voor corona week een hele putte boekingen. En na corona weer even wat gebeurt. En dan komt het langzaam weer. En dat er gewoon bij. Maar dat festival Nighty Pop, ik had een hele leuke dochter. En die werkt voor een vakantieparkbedrijf. En die hier en ik in Zeewolde, een naturistenpark. Verleven natuur. En dan moeten ze weer een festival wat ze vroeger hadden in de zondag. Moeten ze weer naar leven inblazen. En dat weer een Natupop. En hier zijn verschillende boeksektoren vregen om een line-up te maken. En dat wordt niks, dit vonden ze niks. Ik heb wat van mij zien. Dus ik heb er een line-up van maken. Gewoon zo, wat voor muziek is komen daar, wat voor mensen komen daar en wat past erbij. Een variatie, een rockabilly bandje, een feestbandje, een Nederlandstalen bandje, een top 100 bandje, een hele aparte band. Ja. Delset. En dan doen we daar wel door wat al het zien hier. En dat is elke keer heel geslagen. Er staan de feesttenten, 500 mensen in de kant. En er staan nog 4 bands te spelen. Het is een heel wonderlijk iets. Ja. Het is heel mooi. En de bands vind ik wel super. Ik had een damesband Las Bandidas. Die smeken bijna wanneer wij daar heen. Maar wel elke keer wel heen. Want het is gewoon het is een soort dwarfsfeest. Maar iedereen is in de kant. Maar het is zaak gezellig en gemoedelijk. Alleen ja, het meest niet meer nek. Dus het lijkt het wat vreemd.
Voor zeker als de eerste keer Sjost. Ja. Dan, ik zorg het niet meer, maar als de eerste keer naar Sjost denk ik, nou ja, dat lijkt wel heel vreemd. Hè? Dat is nog net dat. Het toerisme is een iets ouder publiek. Dus Ja. ik denk dat daar nog even strak mee hangen. Dus het is, maar het is heel mooi en gemoedelijk gebeuren. Nee, ik vind het een heel grappig detail. Ja. Al leuk man. Maar dan goed dat het langzaam groeit dus. Op die Ja, zo langzaam groeit en dan komen dingetjes bij. En ik doe ook veel studentenverenigingen van Osiris met introductie. Ik doe ook wat bandjes en wat woorden dingen. Dat is ja, zo'n beetje inrollen. Ja. Ja, en ik kom natuurlijk hele bands mij kennen en ik weet gewoon ik trok de meeste vregen van we willen een zangstijl band hebben. Nou dan weet ik dan mag ik die even vregen. Dus dan omstel we de band die kerst en zoen haast en wist wat de band brengen. Hè? Dus er is wel een stukje gevoel wat erbij zit. Ja. Lekker bezig dus. Wat boeken. Ja, Er komen zware genomen, maar die ben er altijd net bij mij. zwaar als recessies, het altijd energie, natuurlijk. Ja, dat soort Ja, dingen. ja. Dat bloed ingewikkeld. En ondertussen zit ze nou nog op een racefiets. ja ik nog. Ja, Ja, fiets kocht zeg ik. ja, op nou, social fietskocht. media. Ja, klopt ja. Eindelijk. Eindelijk ja. Ja, ik hier ben ooit wel een apart verhaal in mijn fietsen begonnen. Toen heb ik café in de Dracht nog. Dan kwam een jongen bij me van we gaan iets doen voor het goede doel. Door stuk mij. Ik zei ja joh. Ik zei we gaan de waan dan. Ja we gaan fietsen. Ik zei oeh. Ik zei wat dat dan? In Limburg, door de Amstel Gold Race. Ik zit er bij Heuvels jong. Ja. Ja, en de Amstel Gold Race, dat is niet even 10 kilometer Nee. om het dorp, hè? En maar ik zei wie doet er aan mij? Nou hele groep. Ik zei wie gaat er aan een fiets dan? Nou het bleek van de jongen van het zien fiets zien. Ik neem gewoon een fiets. Nou dus we volgen erbij maar zitten. Nou is al een fiets kocht. Nou fietsen. De eerste stap op de fiets, die klikt in die scons, die flikkert liep om. Dat weer hilarisch. En dan we gewoon opstaat en dan zeg maar de fietsen voor het goede doel. De sponsors erbij zocht. Aan een promotie die in. Dat we zijn dan maar we zelf promoten. En hier we Dene Paradero vregen om te presenteren. Toevallig spelen Eni Fresco in scooters die VT-jonnen en die blauw sliepen. En die zouden vallen naar Westspelen. Want die zeiden, ik kom morgen weer. Nou, en die weer er ik bij. Dus we gingen gewoon presentatie met spinfietsjes op het terras. En Eni Fresco bij. En de Dene Paradero. Dus wie een groot feest. Wie een massafeest. En zo ben ik fietsen gegaan. En de meeste jongens ben eigenlijk daarna oude hekken. En ik denk, ja, ik vind het wel lekker relaxed. En ik ben troffietst. En ja, heel lang op die oude fiets troffietst. En dat de eerste keer weer 2011 dat ik die fiets kocht. En ja, dan had ik eigenlijk een kocht. Ja, nou, dan waard het ook heugd iets. Weet ik, dat zei iedereen zei dat ding. Dus heegt hier dus dan naar fietsgevers. Dus, Maar daar is de Amstel Gold Race wel vaker ja, ik had het de toertocht, hè? Ja, de toertocht. Ja, die doen we elk hier. En dan, ja, we doen 100 kilometer. Dat vind ik meer dan genoeg, want dat moet ik leuk bloeien. Maar dan eigenlijk gewoon een hele mooie omgeving. Het is gezellig, je bent er even uit. Het is heel sfeervol. En het is een hele mooie omgeving om te fietsen. Het is wel even pittig omheug natuurlijk, maar... Je hebt er ik bij, hè? The Good Life. Yes. Goed. Mooi om te hebben dat het goed bij die gaat. Ja, zeker ja. Hartstikke Ja. mooi. We draaien nog hier in plaats. Mij steek minuten lezen waarom. Journey. Fantastische band. Bestaan die nog? Ze bestaan nog, maar ze hebben een oren zanger. Hè. Eigenlijk, Journey is... Steve Perry is de voice van Journey. Die hebt u Heel kenmerkend heel look. kenmerkend geluid. En de band bestaat nog steeds. Ze is al heel lang zocht naar een vervanger. Hij heeft precies 2 weken zo stoppen met de band. Ze is heel lang zocht naar iemand die diezelfde bereik hier. Er zijn verschillende zangers aan. En toen kwam ze niet. Een van de bandleden kwam op YouTube een Journey tributebandje in op de Filipijnen. En ik denk, huh? Dat is Steve Perry die ik ken. En die man exact dezelfde stem. Jong ventje. Hij had een contact zocht. Hij zei, dan moest naar Amerika komen. Dan moest hij bij spelen. Dan moest de auditie doen. Dus die jongen in het vliegtuig naar Amerika. De auditie. En die doet zijn ding. En ik denk, ik ga naar huis. Nee, zei die jongen, doe je niet naar huis. Toen ben je de zanger nou. Ja, maar ik ben in de Filipijnen. Hij zei, dat zit niet in hol. En toen ben je de zanger. En die jongens zijn naar je zanger worden. En toen ben ze toeren gegaan. En ze dachten, ja, en Steve Perry weer gewoon, die stond rustig te zongen. En die is een jong jonkie, die draafde heen en weer. En die jongen, oh, dat ken nooit met Heugetoon, dat ken nooit. En ze zeggen, de eerste optreden in Brazilië, vindt door zijn meesten. Oh, hij kent het. Oh, hij kent ik draven en jongen. Dus die jongen is nog een zanger. Maar die had hetzelfde stemgeluid als Steve Perry. Dus ook net Steve Perry, maar wordt hetzelfde bereik en hetzelfde toon. Maar Steve Perry, ja, ik vind het zelf een van de beste zangers ter wereld. Hoe die man beheersing had, een gevoelleidingssysteem. En toen ben ik een goede hits, maar gewoon... ik had niet Festival Lights, dat vind ik zelf qua gevoel. Doet mij heel put. En dat ik zei dat ik... ooit zal ik sterven en dan mag dat festcake voorbij komen. Dat vind ik dan wel... Omdat het tof nummer is of hast je herinneringen? Nee, het nummer pakt me gewoon. Gewoon de tekst en het verhaal en de melodie en hoe hij het brengt. Ja, dat had gewoon iets wat me pakt. En dat vind ik... Als ik sowieso bepaalde nummers, dan denk ik, ja, dat had gewoon iets bij die. En dat gaat het net alleen nog om de tekst, maar gewoon hoe het bij die binnenkomt. En dat is natuurlijk wel... Ja, ik ben gewoon gevoelsmens op dat gebied. Ja, soms is hij dat, bepaalde festjes hij dat. En dit is wel hier waar ik zeg van, ja, dat had me elke keer wel een klikje van, oeh, mooi. Dank u wel. Graag gedaan.